Die vader is besit van huis. Die judgment kom, maar de tijd gaan verschijnen voor ons. Zij nou op woord. Zij gaan maar bij hom nou. Hoe kan het zijn gerop? Hoe kan het zijn mij kan gebust jou? Hoe kan het zijn licht? Hoe kan het zijn mij kan gebedrift? Zij maken het woord. Zij rijdt mijn kleine kennis, nou ja, zij maken het groot en verkrachten in the future. Die judgment komt, dat zij verschijnen nou voor mij, ja, dat gaan jou vragen. Wanneer heeft zij ooit op mijn naam geroepen? Is die jou doe? Ik heet jou nou genoeg aan, zeg ja. En die lieve ik ga niet die zinners gaan niet ja. En bij jou mouw van die dat geen kom niet. Mijn rijtje sneeuw. En staan tot alleen. Ik heb mijn kennis gezien. En de money waar ik zal uitwijf van ik is. Jelle vader, ik is die rots, ja. Zoals die berg, ja. Ik zou nooit schijf, ik is. Nou ja, om te verlucht. Jelle min die kracht om te zien. Nou ja, die lucht aan mij. Van ik die vader zijn die hulle. Wat rijtjes is. Mijn kennis zou mij weken. En nou, wil nou vervolg. Op die aarde wat ik bedoel. Mijn rijtjes kennis. Kijk aan mijn rijtjes. Nou ja, kijk dat hulle cijfers, dat hulle niet af die pad. Nou ja, ga nou eens training. Hou hulle op die rijtjes, hoor ja, zodat hulle kan. Amo saam jou, nou kom jou ja, en die jou van voor eeuwige leeuwigheid nou.